Samenwerken 3.0 noemden we dat. Duurzaamheid en grenzeloos Tilburg in een mondialisering samenleving. Daar kunnen we lang over praten, maar dat komt gewoon op ons af. Nou gaat in deze ronde, en daar gingen de expedities voor op pad, gaat het over de vraag van wat willen we met elkaar. En die 8 expedities die hebben op pad gestuurd om inspiratie op te doen, ambities te formuleren. En ik mag dan nou proberen dat te brengen tot een gedeeld perspectief. Een gedeeld perspectief voor burgers en gemeenteraad. Een gedeeld perspectief voor stad en regio. Niet dus iets van alleen van het stadhuis, maar juist iets voor ons allemaal. En dat moet geen blauwdruk worden, geen rapport, daar hebben we niet zoveel aan. Maar het moet een beetje een stip op de horizon zijn, waar we ook met z'n allen aan gaan werken. Want dan hebben we er ook alleen iets aan. We moeten dus een werkagenda opleveren. Werkagenda met concrete afspraken. Wij gaan dit doen, jullie gaan dat doen. En vanavond proberen we daar een beetje de contouren van te formuleren. Daarna wordt het weer even saai. We gaan het opschrijven. Moeten er besluiten over genomen worden in de gemeenteraad. Maar daarna wordt het weer leuk, want dan gaat het gewoon, als we het een beetje met elkaar eens zijn, gewoon met z'n allen doen. Nou is 2040, dat lijkt ver weg. We hebben nog 28 jaar te gaan. En een besef van tijd is altijd lastig in dit soort trajecten. Dus ik dacht van nou, laten we eens bedenken van waar waren we nou 28 jaar geleden. En 28 jaar geleden was het volop Koude Oorlog. IJzeren gordijn, wie weet het nog, was er nog. Reagan werd president in Amerika. Had het over kruisraketten. Als je erover nadenkt, dan denk je van ja, die val van de muur. Er zitten natuurlijk visionairen hier in de zaal. Ik had dat niet zo gauw bedacht, eerlijk gezegd. Maar ik weet nog wel dat in die tijd, een toenmalige baas van mij, de directeur-generaal ruimtelijke ordening, die zei op een personeelsbijeenkomst, zijn vrienden, ik heb hier een microchip en die gaat jullie toekomst, gaat eigenlijk de toekomst van ons allemaal heel drastisch veranderen. De toekomst die kondigt zich dus maar voor een klein deel aan. Maar als je goed kijkt, dan kan je het zien. En als je nu probeert te kijken, als het gaat om technologie, dan zie je dus enorm grote doorbraken die aankomen op het gebied van nanotechnologie, bioscience, kunstmatige intelligentie, solarenergie en juist de verbinding tussen die ontwikkelingen, dat zal ons leven drastisch gaan veranderen. Dat is belangrijk om dat een beetje in je achterhoofd te houden. Maar misschien nog belangrijker is het wel dat als je over de toekomst nadenkt, dat je je van het verleden bewust moet zijn. En ik zeg dat niet vanuit nostalgie en behoudzucht, maar je roots bepalen je toekomstige kracht. Dat geldt voor mensen, maar dat geldt ook voor steden. Het DNA zegt iets over kansrijke groeipaden. En is natuurlijk de vraag, de hamvraag, ook een vraag die in veel van die expedities aan de orde kwam, wat is nou het DNA van Tilburg? Dat zit hem natuurlijk allereerst in de mensen, maar het zit hem ook in de geografie en de morfologie van de stad. Laat ik eens met de mensen beginnen. Tilburgers, ik kan het mijn inburgering ruimschoots voorbij, ik kan het zeggen, zijn eigenzinnig en bescheiden. Soms iets te veel gespeelde underdog, maar daar kijk ik inmiddels doorheen. Ze zijn eigenzinnig en niet onderdanig. Ze zijn betrokken, ze verbinden makkelijk en ze zijn solidair. En niet bang de handen uit de mouwen te steken om elkaar te helpen. Maar ze zijn überhaupt niet te beroerd de mouwen op te rollen. Het is een heel werkzaam volkje zijn we met als dominant kenmerk een enorme ondernemingsrust. Met daarbij ook vooral veel zelfondernemen. Als je een beetje de geschiedenis van de stad leest, dan zie je bijvoorbeeld dat de textielindustrie in Tilburg ten opzichte van andere grote stedelijke regio's al betrekkelijk kleinschalig georganiseerd was. En als je nu kijkt naar hoe de economische
kant van onze stad in elkaar zit, dan is van de 14.000 bedrijven in de stad is meer dan 95% is midden- en klein bedrijf. We zijn geen stad van multinationals, hoe welkom Fuji en Bosch ook zijn. We zijn inderdaad, en ik zeg het Tom Wildhagen na, we zijn United MKB. En daar moeten we het straks over gaan hebben, want dat is ook een belangrijke kracht die we moeten gebruiken naar onze toekomst toe. Maar ik wil toch ook nog een ander element benoemen. Dat is de veerkracht die onze stad kenmerkt. Natuurlijk, het is een comeback city, maar kijk nou eens even de afgelopen 10 jaar. Op de ranking van Nederlandse steden zijn we van 38 naar 22 gegaan. En echt met de vingers in de neus, we gaan de komende jaren gaan we naar de top 10 toe. Als we die krachten van die stad ook beter weten te benutten. Die krachten zitten ook, en dat zag je ook in het filmpje, in die geografische en morfologische kant van de stad. Tilburg, het is gezegd, is een stad van dorpen. Natuurlijk Udenhout en Berkel en Enschot, maar ook Zand, Gorinchem, Stokhasselt, de Heikant. Gehuchten, kleine dorpen verdichten zich tot een groen dooraderde stad. Een stad die door zijn centraliteit op de Oost-Westas door Brabant een sterke economische positie kon krijgen. Aan de ene kant het stadslandschap, wat al tientallen jaren geleden door Tilburgse stedenbouwkundigen als een heel krachtig woonmilieu en een vestigingsmilieu benoemd werd. En aan de andere kant in die Oost-Westas door Brabant het Tilburg van de ideale connectie centraal in de Brabantse stedenrij. Hoewel, moet ik er onmiddellijk bij zeggen, die centraliteit door de twee grote corridors A2, A4 echt sterk aan betekenis aan het verliezen is. Vanuit die genen, vanuit dat DNA, kijk ik naar de toekomst van onze stad en kijk ik ook naar de resultaten van die 8 reizen, die 8 expedities. En dan formuleer ik een ambitie, een gemeenschappelijke ambitie, die uit de volgende elementen bestaat. Ik verplaats me naar 2040. In 2040 is Tilburg een ondernemende stad, in een ondernemende regio en in een ondernemende provincie Brabant. Brabant is dan natuurlijk al lang regio's als Beieren, als innovatieve regio's, ver voorbij in Europa. En Tilburg heeft met Midden-Brabant een plek waar het MKB vol kan bloeien. Dat kwam omdat zo rond 2012 er 3 keuzes gemaakt werden die voor die ontwikkeling echt heel belangrijk waren. De stad en regio die zagen zo rond die tijd in, het zou zomaar morgen in de gemeenteraad kunnen gebeuren, dat hoewel er sprake was van een economische kwakkelende conjunctuur en we hier in de regio in die tijd een relatief jonge arbeidspopulatie hadden, dat op de langere termijn het arbeidsmarktvraagstuk voor de ontwikkeling van stedelijke regio's in ons land echt een centrale kwestie zou worden. Dus samen met de universiteit werd op het grensvlak onderwijs, arbeidsmarkt en economie een proactieve, innovatieve arbeidsmarktaanpak ontwikkeld. Om die groeipotentie van de arbeidsmarkt van alle belemmeringen te ontdoen, werd onder de titel Iedereen is nodig in 2040. Samen met dat MKB werden aanpakken ontwikkeld met opleidings- en flexpools, woonarrangementen in ruil voor werk, geen werkeloosheid, van werk naar werk toe. En zo kreeg die regio ook een enorme voorsprong in een land wat om arbeidskracht schreeuwde in 2040. En bij die inzet hoorde natuurlijk ook aanpakken rond een leven lang leren, met op de vraag van bedrijvengerichte opleidingen. De oude traditie, meester, gezel, leerling, werd nieuw leven ingeblazen. Er kon dus gewerkt worden aan nieuw vakmanschap. En voor de Tilburgers betekende dat werk, inkomenszekerheid en welzijnsgroei. Later bleek die aanpak een prachtige vorm van social innovation
te zijn eigenlijk een van de vele procesinnovaties die onder die vlag de regio geen windeieren legde. Maar de stad zag ook al vrij snel in dat voor die gezonde economische ontwikkeling ook arbeidsmigratie een belangrijke voorwaarde was. En ondanks de zo rond 2012 nog heersende politieke weerstand werd er toch proactief op ingestoken en werden fouten uit het formele verleden. Met van begin af aan flankerend beleid, zodat mensen die van elders gevraagd werden in de zorg of in de logistiek of aan de universiteit te komen werken, dat die niet aan hun lot overgelaten werden, maar werden opgenomen in de gemeenschap en kans kregen om in Tilburg te wortelen. Het trof, want het was belangrijk dat daarbij kon worden aangesloten bij de gemeenschapstraditie die in Tilburg nog aanwezig was. De inzet op community development, excuseer me de term, samenhang op wijk- en buurtniveau, daaraan werken hielp daarbij. En ontdaan van de romantiek van de oude wijkgedachte ontstonden er homogene buurten in heterogene wijken. En naast die oude kralenketting van oude Tilburgse dorpjes ontstonden ook nieuwe dorpen. Net zoals Little Italy in New York, maar dan in de Tilburgse context voor arbeidsmigranten van elders. De corporaties, de woningcorporaties, die begrepen dat voor het soort woningen dat hiervoor nodig was, een krachtig doorzetten van de stedelijke vernieuwing echt ook hard nodig was. En die zetten zich er ook vol voor in. Kostte wat geld, maar dan heb je ook wat. En de stad werd op hetzelfde moment ook grijzer. En daarom werd er ook door die corporaties samen met de gemeente actief ingezet op geborgen woonmilieus voor ouderen. Met groepswonenprojecten, met woonzorgzones. Samen oud worden was een kernkwaliteit van het wonen in Tilburg. En op het gebied van de zorg werd zorg op maat georganiseerd. En ook het bedrijfsleven, dat sterke MKB, speelde daarop in met eigen nieuwe technische oplossingen om mensen meer op hun eigen kracht te kunnen laten wonen. En omdat Tilburg als stad van dorpen in het Europa van de regio's natuurlijk ook wel een robuust veiligheidsbeleid nodig heeft.